Ik ben Anneke van de Ploeg. Ik ben 80 jaar en ik volleybal hier nog steeds. En hoe vaak doe je dat nog? Alle weken. En we zijn de laatste ploeg, dus het wordt soms wel eens lekker let. Maar je hoeft net hier meer naar huis. En hoe laat begin je? Nou, eigenlijk is het 10. Het wordt ook wel eens een beetje later, maar het jongens ook wel eens wat. Het is meestal nijhouden. Je houdt het wel een beetje in de gaten, maar... Ik ken net een soort van 80, sterker nog, ik ken net hier van 80. Die jongens met jou wat zie je nog in de zeelstiert. Nee. Nou, ik vind het heerlijk werk. Ja, een prachtige ploeg. Rotterdam. Toen ik 80 jaar ben, had ik alle geprotte West. Die is schitterend. Heel mooi feest houden gewoon. En hoe gaat het sport jou nog aan? Nou, prima. Ik fiets ook een prot en en ik doe jongens nog oefeningen, want ik ga dus wat aan de regen en maak oefeningen doen. En dat doe ik dus ook, ja. En zo nou en dan wordt het best wel eens even flink met. Ja. Doe ik je al nog op? Nou, een beetje kan al, ja. Want ik ben net bang voor de bal. Dan doe ik het maar zo. Met de voeten. Ik denk, nou, die is met de hut, dan doe ik het, ja. Ik wil hollen er net aan. En hoe lang volleybal je al? Nou, ik ben al aan het sporten, succes van mijn oudste. Altijd turnen. Ik denk dat ik wel 60 hier bij de sport ben. Dit is dus oudste lid. Hier hebben we ons jongste lid. Ja. Ja. Zo zo. En een blokje. En die kreeg ik net. Oh, prachtig. Dit is alleen maar je oudste lid, maar dit is dus ook een schouderlid. Oh, dank u wel. En jongens allemaal in. Ja. Schitterend. Ja. Hartstikke bedankt, jongens. Hartstikke bedankt. Ja. Ja, hartstikke bedankt. En man, helemaal Anneke, nou ik nog een goeie in. Alleen de ISA dan. Ja. Die kan ik goed. Maar je had ook Sinterklaas. Nee, die wordt net hard. Ik wil mijn knibbeltjes houden. Ik ga net meer op het knibbelt. Has dat wel even eerlijk verteld? Wat is er leven? Dat is wel eens een beetje aansnoeters. Oh, nou, nee, had ik net verteld. Ja, maar doe beweegd. Ja, maar ik ben een keer raafval en daarom ben ik voorzichtig. Waar had die raafval? Doe! Ik ga een hele blauwe kont hoor, man. Verschrikkelijk. Ja. Nee, dat... Nou, wie is Kjell, man? Een heel soort wil al hier. Ja, dank u wel. Ja, maar ze is prachtig. Mooi net? Prachtig. Laat er maar even op, of net?